Toename gevallen van ransomware in de Caribiën. De Caribische landen van het Koninkrijk hebben te maken met verschillende gevallen van hacking. We weten natuurlijk het geval bij de Belastingdienst. Ook was er een virus bij het gemeenschappelijk hof. En is de officiële het systeem van het parlement van Aruba gehackt. Dat zijn allemaal incidenten die er volgens in ieder geval het Bureau Telecommunicatie en Post op Sint Maarten moet toe leiden dat bedrijven en overheidsinstellingen veel voorzichtiger zijn. Ze hebben een dringende waarschuwing gegeven aan bedrijven en organisaties in het hele land en in de andere landen van het Koninkrijk, Caribische landen van het Koninkrijk, om extra waakzaam te zijn vanwege een sterke toename van ransomware-aanvallen in de hele Caribische regio. En ransomware is een vorm van schadelijke software die gebruikers de toegang tot hun systemen of data blokkeert totdat er losgeld is betaald. En ik zei het al, het parlement van Aruba heeft heel veel mensen gewaarschuwd omdat er verdachte e-mails worden verstuurd. De mensen die dat krijgen moeten dat zeker niet openen, al dus het parlement.